Moelen met pelt, immer op zoek naar Parkstad sigaretten meldehond. En weer zie ik nu hij aan de tierstore. Fons dame, Fons. Leuk om dich te zien. Nou, het genoeg is weer. Is het er? Ik zou dich nog van alles willen vragen. Zullen we eens even erbij zetten? Oh, dat lijkt me leuk, ja. Ja, alsjeblieft. Ja, wat drinkt ze? Ik doe mij maar een Cola Zero. Cola Zero. Ja. Jamie, had ze een Cola Zero? Moelen met pelt. Moelen met pelt. Fonsdame. Ik weet toevallig ongeveer wie oud dat ze is. Kunnen we misschien in het midden laten, anders moest het maar zelf vertellen. Maar we gaan even een tijdje terug. De is ook een keer geboren geworden. En daar had ze in een weesje gelegen. En wij hong daar boven en zag, oh, kijk eens wat een lekker manneke. Waar stond dat weesje? 70 jaar geleden. En ja, het is wel een bijzondere plaats waar ik geboren ben. Namelijk op het station in Voelender. Het statie in Voelender. Nee. Ja. Niet op het perron. Dus, maar gewoon op de eerste verdieping. De kamerke, eerste verdieping, gans rechts. Want daar woonden toen de opa en de oma. De opa was stationswachter in het station in Voelender. En de mam die woonde toen op Heerlei met pap. Maar ook met de ganse familie van pap. En de mam woonde toch niet onder de ogen van de familie bevallen. Dus ze is terug naar zijn pap en mam gegaan. Okay. Pap en mam. En zodoende ben ik in Voelender geboren. Ik heb er maar 2-3 dagen gewoond. Toen naar Heerlei. En na 3 maanden ben ik naar Ekenerveld verhuisd. Toen had de pap, de Mat Dame en de Nelly, die hadden toen de slachterie van Piels overgenomen. Waar nu de frituur in het Ekenerveld is, waar de Chinees in zit. Ja. Ja, want ik zag immer als slechter dame de lekkerste knakhoes en de betsige haks van het universum. In het Ekenerveld, volksbuurt voor het Spoorlu woonde daar vroeger en toen best daar opgegroeid. Ja, Spoorlu, maar ook politie woonde daar en veel koelpieten, dus zeg maar in de binnenste van het Ekenerveld. En dan houden de pap en de mam met de slachterieën gooien boterham aan. En we verkochten natuurlijk de overheerlijkste sausijzenbroodjes. Want de gehaks die leverden aan Bekker Pelt en Bekker Pelt die leverde weer de sausijzenbroodjes aan ons. Dus, het is reclame waarvoor niks meer aan de hand is. Maar het wordt toch allemaal zongen over kwaliteit. Maar het is zich toch goed gegangen eigenlijk op Ekenerveld. Ik heb een heel leuke tijd gehad, ja. Ik heb een heel leuke jeugd gehad. Ik heb toch eerst op de Sint-Angela kleuterschool gezeten in de Angelastraat. En toen naar de Legere School daar. Achter de HKB. Achter de HKB, ja, de Ludovicus. Ik ben nog klasgenoot van Rob Dijks en Arno Krasborn. Hele prominente Ekenervelders. Ja, dus eigenlijk een geweldige jeugd daar gehad. Okay. Daar ook nog op voetballen gegaan met 6 jaar. Toen nog RKVV Eikenerveld. Was toen nog een Rooms-Katholieke vereniging, inmiddels een sportvereniging. En maar ook bij de scouting gezeten van Pater Beatus. Onger in de kerk van de Franciscus van Assisi. Ja, het zwembad. Onger het zwembad, ja. Hey, maar er was op de Legere School, was dat toen nog zo, hè? We zijn nog op de Legere School geweest. En dan houden ze dan toch in de gaten, de Fons, dat is toch wel een nietskerke, dat kind wel gaat werden. Ja, ik denk het wel. Toen eigenlijk de eerste beetje functie wat ik kreeg, dat was bij de scouting. Toen kwam ik bij de padvinders. En daar hebben ze me teamleider gemaakt, of troepleider worden, TL van de troep van de leeuwen. Dus daar kwam wel echt verantwoording. Had ze die van natuurlijk leiderschap, maar ik bedoel ook meer op school. Dat ze wel slauw was. De koets wel naar Bernardines waarschijnlijk. Ja, nou naar Bernardines. Dat is gewoon niet giekrennen geworden. Nee, klopt. Maar ik ging nog wel voor de loopprofiel, ik ben er voor de HAVO gegaan en niet
Niet voor het ateneum, dus, maar ik word een beetje gemakkelijk met leren. Dus de HAVO, dat wordt een goede plek voor mij. Ja. En toen, dan ging het richting beroepsleven, richting carrière. En de best toen niet begonnen met was ze naderhand best geëindigd. Nee, ja, misschien ook nog leuk om te vertellen. Ik heb zowel de Bernardines als het Sint-Maarten gezeten. Ik word de tweede leerling van Sint-Maarten gedurende de eerste klas. Dan zat ik nog samen met Eugène van de Fabel. Eugène Denis. Heb ik samen op de klas gezeten. Halverwege het jaar zijn we als eerste leerling naar Sint-Maarten gegaan. Omdat ze van u afholen op Bernardines? Nee, Bernardines, dat groeide uit zijn voegen. En toen worden we echt een dependance. Ja. En daar hebben we 2,5 jaar gezeten. En toen zijn we weer terug naar Bernardines gegaan. Onder andere in het aquarium heb ik dan de laatste 2 jaar van de HAVO gedaan. En eindexamen. Daarna heb ik HTS weg- en waterbouw gedaan. Dus tegenover was toen woons op de mijnschool. Daar heb ik 4 jaar... Sorry, maar dat was ook een beetje het idee van... daar kan ik carrière mee maken op de koel? Nee, dat was weg- en waterbouw. Was civiele techniek. Dus, ja. Nou ja, bij de koel werkte natuurlijk ook heel veel technisch... Nee, dat wordt het einde van de koel. Want dan komen die koelingenieuren die komen door eigenlijk om te sjoelen. Ah, zo, ja. Vandaar wordt... dus eerst hebben ze door het mijnvak geleerd. Maar toen komen ze terug, diezelfde mijnkundige ingenieurs, om een ander vak te leren. In de bouwkunde of in de civiele techniek, in de wegenbouw. En dan ben ik toch nog... heb ik toch 5 jaar van mijn leven doorgebracht. Op die school. En toen een job zoeken. Toen een job zoeken. Dat was een hele slechte tijd toen in de bouw in Nederland. Dus ik ben het maar buitengaats gaan zoeken. Ik heb 2 jaar nog in Denemarken gewoond en gewerkt. Voor een Nederlands baggerbedrijf. En we hebben daar bij Kopenhagen een Keugenboeg voor nog in die 2 jaar een prachtig strandpark aangelegd. Allemaal duinen opgespoten en strand opgespoten van zand uit de Oostzee. En daar worden die lui uit Kopenhagen heel erg blij met. En ook nog eens een keer een grote jachthavens gemaakt. Dus dat was echt een heel mooi project. Okay. Ondertussen best een beetje tegen het lief gelopen. Precies. Ook nog met Italiaanse roots. Ja. En ik heb er niet wiet voor hoeven te lopen, want dat was een vriendin van mijn zuster. En die kon ik dan toestijgen en er is wat moois ontstangen. En op een gegeven moment had ik het misschien toch wel goed om terug te keren naar het Limburgse land. Dat was wel ook in die tijd. Ja. Ik gokte het maar. Nee, dat was niet tijd. Precies in die tijd. En toen ben je gaan denken aan het Angers? Nee, nog niet. Want ik heb eerst nog 3 jaar in de wegenbouw gewerkt. Die wegenbouw Liebe in Maastricht. Ik heb veel tennisvelden aangelegd, maar ook aan de Noorderbrug. Die is nog van die tijd. Dus ik heb toen nog 3 jaar in de wegenbouw gewerkt. Toen ging het weerslag in de boel. En toen ben ik even werkeloos geweest. En in die tijd heb ik georiënteerd op genuits. En toen kon ik omgeschoold worden tot IT'er, informatietechnoloog. En dat heb ik eigenlijk met beide handen aangegrepen. Toen kreeg ik ook nog een werkgarantie bij het APG, ABP toen. En dat heb ik gedaan. Dan ben ik bij APG als IT'er begonnen. En dan heb ik een hele leuke tijd gehad. Wel maar 1 jaar. En toen ben ik doorgeschoven naar een landelijk IT-bedrijf, naar Volmak Capgemini. En daar heb ik nog 10 jaar gewerkt. Dus, maar en daar had ze dus vooral, dat waren die zonde IT'ers uit all over the country. Ja, ik heb in Venlo gewerkt, 4,5 jaar, iedere dag op en neer naar Breda. Half jaar Utrecht, half jaar Almelo. In Almelo is altijd wat te doen. Zo springt het licht op rood en zo springt het licht op groen. Ja. Dat was inderdaad in dat hotel van Herman Vinkers. Wordt dat overnachten. Maar ook gewoon een geweldige tijd gehad. Helemaal reisvast. Autorieën,
zoals 2,5, 3 stunden per dag in de auto. Maar Ja, ja, dat is wel wel... leuk. ja. Even het gans anders voor ons. Muziek. Ja, we hebben maar dicht vliegen. Ja, wat nu het muziek wordt, ze gaat met hassen kunnen de ganse Wesley's. Maar verhouden ons beloofd dat we ons zouden beperken tot 1 muziekje. Zal ik dan maar even denigreren. En dat kunst doen met The Lion Sleeps Tonight. Ja. Why? Ja, dat is... ik heb ook in mijn vriendenkring, op het moment dat dat liedje gespeeld werd, dan is een blik van herkenning en een grote glimlach, heb ik gezegd. Vrouwen namelijk vroeger toezouden achterom, had de pap kippen gehoord. Op een gegeven moment waren die kippen meug, had die kippen het roet gezet, en er bleef een mooi kippenhoog over. En die hebben we toen in beslag genomen als een beetje jeugdhonk. En ook met een muziekje erbij, een pug-up speler. En dan wordt er dan liedjes gedraaid. En dan bij The Lion Sleep Tonight, dan ging het leeg uit en dan wordt geputcht met de meisjes. Op die manier. En dan wordt het dan The Lion Sleeps Tonight, een friemelen. Dus het... Dus mijn eerste, zeg maar, dat de hormoontjes begonnen te kriebelen. Maar ook bij mijn leeftijdgenoten, vrienden en vriendinnen. Dus dat was ongeveer in mei. Op een gegeven moment zijn we op vakantie gegaan. Dan komen we terug en dan houden papa en mama het hele kip ook uitgeruimd. Want je vertrouwde het beviel. Ja. We waren bang tot het te wiet ging. The Lion Sleeps Tonight. We gaan een stukje luisteren. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. Fons, van zo boven vergeet wat eigenlijk de belangrijkste reden is dat we met ik willen kallen. Want doe best zo enorm actief in van allerhande dingen. En dan had ik het even over het vastelovenseizoen, de voetballerij, Porsches. Doe deze zo enorm veel dingen. In dat vastelovenseizoen, wieveel van die evenementjes organiseert je toen niet en presenteert ze. En of dat nu bij de bewonersclub van een flatgebouw is, of in Welte, of waar dan ook. Waar komt dat vandaan? Ja, eigenlijk is dat ook een beetje gegroeid. Ik ben nog maar wel van het feesten geweest. Ik ben ook bij 2 bedrijven ben ik voorzitter van de personeelsvereniging geweest. En ik word dan de minister van feesten. Ik zorg dan maar voor de vrolijke dingen. En eigenlijk heb ik ook een beetje van de papa en de mam metgekregen. Mijn zuster had dat ook. Mijn broer in get mindere mate. Maar we zijn allemaal wel carnavalsgek. En van het een kunnen het ander. En dan heb ik eens een keer een persiflage gedaan op 1000 maal belogen. En daar heb ik eigenlijk mijn eerste optreden gehad. En toen dat smaakte naar meer. En toen hebben ze voor mij een liedje geschreven, dat Fonzarelli. Door Monique Dil. Ja, en van de ene kunt het ander. Ja, ik word sowieso al makkelijk met kallen en ook met optredens, presentaties geven voor het werk. Ja, dan voelt zich ook al get vrijer op het podium. Ja, van de ene komt het ander. Ja, maar die optredentjes, oké, dat geloof ik wel. Maar dat is op tal van plekken. Ja. Deze gewoon zo'n ganse zitting organiseren. En dan gaan de artiesten bij elkaar volgen. Vaak een beetje local heroes en zo. En de presenteers en de regels dat gans. Daar is toch heel veel werk aan en veel romslomp. Dat vult wel met. Ik kijk geen televisie. S'avonds zit ik immer onder in mijn mancave. En dan ben ik met die dingen aan bedenken. Ik ben programma's aan het schrijven. Ik ben lui aan benaderen. Ik ben ideeën aan het werken. Ja, ik heb iedere avond, zeg maar 4 avonden per week, zit ik toch met leuke dingen bezig. En ik ben nog het hele jaar al bezig met carnaval. Dus ik weet al tot ik volgend jaar weer een paar dingen moet doen. En dan ga ik me nu al bedenken van
hoe kan het anders, hoe kan het beter, hoe kan het leuker. En dan is het vastelovend geweest. Dan had ze al die 400 pakjes, want dat had ze nog enorm, dat had ze nog helemaal gedaan en zaag. Ja. Dan had ze die 400 pakjes gewassen, of de vrouw had dat gedaan. Ja. En dan ging ze de Porsche-haas weer uithalen, want bij het eiertietje ben ze de Porsche-haas. Ja, niet alleen bij het eiertietje, maar ook in de kerk in de hele baan en de kerk in Welte. Ik vind het gewoon geweldig. Ik werd van de vastelovend ook nooit smeug. Dus eerst van die lui die zijn blij bent, dan als schoon zich is dat er weer op krachten kunnen komen. Ik niet. Ik krijg daar immer meer energie van. En dan wil ze zich gaan verkleden als haas. Ja. Is ook gaan het warm? Nee. Ik word wel soms zeker wie het wereldkampioenschap eiertietje bij Teerling. Moet ik af en toe naar buiten luchten. Dan moet ik even uit het veld, zeg maar. En alsof dat nog allemaal niet genoeg is, zit ze ook nog, is ze ook nog actief, nog immer bij voetbalvereniging Ekenerveld. Ja. Ik ben sinds 1995 ben ik secretaris van de voetbalclub. Sinds een paar jaar ben ik weg geweest, maar 3 of 4 jaar. Maar dan ben ik ook weer vlot teruggekomen. En sindsdien, alhoewel ik gewoon niks met voetballen heb, ook daar word ik eigenlijk meer van de buitenschoolse activiteiten. Dus ik sta dan achter de tiek, maar ook... Ik word een mosselman, ik maak 2 keer per jaar moeselen. Ik zorg tot nieuwjaarsdag dat we halve eentjes hebben. Dat de quiz doe ik. Ik heb kajonconcours immer georganiseerd. Ja, meer voor de buitenschoolse activiteiten. We hebben maar niks met voetballen te doen. Want zo sportief aangelegd ben ik niet. Ja. En het is, moet zeggen, lang geleden toch eens nog eens een ganse voetbalwedstrijd gekeken heb. Oké. Ja. Bist je ook wel eens mee? Nee, eigenlijk niet. Nee, dus, op het moment dat een beetje muiheid op kunt, dan verheug ik me alweer op de volgende activiteit en dan ben ik alweer door mee bezig. Ja. Ik heb me trouwens wel goed uitslapen op zaterdag. Vliegen s'avonds nog met de vriend ene drinken, dat is ook al een traditie. En dan werd het later en dan kan ik zo zaterdag wel tot 10:30 in bed blijven liggen. Dus, Dus ja, dat is dan mijn opknapmomentje. Nou Fons, voor zagen adie met de Elske. Ja. En, lekker en leuk. Had ze nog een boodschap voor de Luheem, voor de kijkers van RTV Parkstad? Ja, ik zelf ben heel erg betrokken bij de jeugdcarnaval. En ik zou zeggen, hou het allemaal in ere. Zorg dat ook weer allemaal goede carnavalisten waren. En doe alles wat nodig is om de jeugd te faciliteren. Met name voor de carnaval, maar van alle tradities hier in Heerlen. Dus... dat is een goeie. Op de jeugd. Zondag. Angerwerk bij Moelen met Pelt. Mijn moeder die belde me een keer toen ik op vakantie zat. Zij had een vriendin met een eigen lijst en ze zocht mensen. En toen zei ze, ja Veer, ik bel je even om wel in ieder geval mee te delen dat ik je op de lijst bij haar heb gezet. Nou, en zo is mijn politieke carrière ooit begonnen.